down. If I'm going downtown, it's going downhill. Crazy, trying to change me. I don't blame you for trying to blame me, 'cause I'm hard to love and hard to let go. If it makes you feel better, girl, you ain't alone. I ain't saying that you're right about me, I'm just saying all my exes would agree. Scream my name as you're walking out the door. Ain't gonna lie, yeah, I heard it all before. I know I'm a little hard-headed, but baby, to your credit, you might be onto something tonight. No, I ain't saying that you're right about me, I'm just saying all my exes would agree. Oh, oh, oh. It ain't nothing I ain't never heard before. Oh, oh, oh. Same story, just a different side door. I ain't saying that you're right about me, I'm just saying all my exes would agree. You scream my name as you're walking out the door. Ain't gonna lie, yeah, I heard it all before. And I know I'm a little hard-headed, but baby, to your credit, you might be onto something tonight. No, I ain't saying that you're right about me, I'm just saying all my exes would agree. Oh, oh, oh. I'm just saying all my exes would agree. Oh, oh, oh. I'm just saying all my exes would agree. Je luistert naar Lucas On Air. Didn't win the lotto, but the dogs won. Didn't bag a biggin', but I saw one. This the things that do it, ain't a long one, so I can't complain. Yeah, I got 87 in the tank, y'all. It's a hand-me-downer, but it cranks, y'all. Sure, right, chips a little pain, oh, but I kinda like it that way. Now I ain't got it all, but I sure got it made. Got a little piece of heaven with some hickory shade. Got some boots that I like and a girl that I love. Some seven and some blessings filling up my cup. Ooh, I wouldn't be nobody different if I had the choice. Ooh, now I can't lie, it ain't a bad life for a good old boy. A good old boy. Got a Friday night that I can walk to. Got a good preacher I can talk to. Got the same problems that we all do. Don't thank God as often as I ought to, 'cause I ain't got it all, but I sure got it made. Got a little piece of heaven with some hickory shade. Got some boots that I like and a girl that I love. Some seven and some blessings filling up my cup. Ooh, I wouldn't be nobody different if I had the choice. Ooh, now I can't lie, it ain't a bad life for a good old boy. Got a screen-in porch where the dogs lay. Little feet running down the hallway. An angel by my side I get to call, babe. Yes, I do. Now I ain't got it all, but I sure got it made. Got a little piece of heaven with some hickory shade. Got some boots that I like and a girl that I love. Some seven and some blessings filling up my cup. Ooh, I wouldn't be nobody different if I had the choice. Ooh, now I can't lie, it ain't a bad life for a good old boy. Jordan Davis, Thomas Red en Ain't a Bad Life hier in Lucas On Air op Echt TV Maastricht. Van harte welkom bij een nieuwe uitzending. En we gaan er weer 2 uurtjes tegenaan en het weekend aftrappen. En dat doe ik zeker niet alleen. Het is al super gezellig in de studio. En Anna en Mitch zijn het samen al heel erg gezellig aan het maken. Van harte welkom beiden. Dankjewel. Ja, dankjewel. Leuk dat jullie er zijn. Mitch, je bent een nieuw gezicht voor Lucas On Air. In principe hier in de studio. Hier ben je nog nooit geweest. Nee. Deze studio ben je nog nooit geweest. Nee, dat klopt. Wel de locatie-uitzending in 7 december. Ja, zeker. Lijkt het een beetje op elkaar of niet? Ja.
Ja, Welke vond je beter? De locatieuitzending of ja, dit? toch wel hier. Ja, het is alle twee heel erg. Vooral het carnavalsgebeuren vind je leuk, denk ik. Ja, geweldig. De versiering. Het ziet er hartstikke leuk uit, de versiering hier 100%. altijd. Ja. En dat is zeker altijd erg gezellig, want ik hoop dat de mensen natuurlijk al sinds 5 uur lekker de radio aan hebben staan. En dan horen ze nu ook nog muziek van Mitch en Anna voorbij komen. Anna, ja, jij ondersteunt Mitch vandaag zelf ook gewoon. Jullie ondersteunen elkaar beiden, want jullie waren al lekker in gesprek over elkaars muziek. Wat voor muziek is dat bij jou, Anna? Wat voor muziek ik maak? Ja. Ik maak singer-songwriter, een beetje soft pop, zou ik het willen noemen. Soft pop inderdaad. En sluit dat van jou erbij op aan, Mitch? Hoe moet je dat van jou beschrijven? Ja, ik denk ook wel een beetje, maar ook wel wat meer richting de pop-rock-achtige kant. Ja. En van alles en nog wat door elkaar is wel wat mijn muziek beschrijft. Maar in principe, je kunt het beide bestempelen als singer-songwriter muziek. Ja. Dat is het zeker. waar het bij jullie het meeste bij in de buurt komt. Jij bent al zelfs, en dat hebben we toen 7 december voor gehoord, met je album voor genomineerd. Ja. Maar je hebt een heel album uitgebracht van dat soort muziek. Ja, dat was heel erg leuk om te doen. En ook om genomineerd te worden, dat is echt een soort erkenning. En ik ben heel blij dat waar het me om vooral nu brengt. Ja. En superleuk. Bittersweet Frictions, dat is de naam van het album. Dat is de naam van het nummer ook wat erop staat. Maar er staan veel meer nummers op. Er staan 14 nummers op in totaal. Is het een soort rode draad wat je spant in het album van... en ik kan me wel herinneren dat je dat toen hebt toegelicht op die locatie-uitzending. Maar kun je dat misschien nog even voor de mensen die dat toegemist hebben herhalen? Zeker. Het is eigenlijk een soort jaar tijd in mijn tienerleven. En eigenlijk alles wat ik in die tijd meemaak en ervaar, dat is heel zoet en heel bitter. En eigenlijk alles tegelijk en door elkaar heen. En dat maakt echt wel dit album. Het zijn hele leuke dingen en hele stomme dingen. En dat alles maakt Bittersweet Frictions. Wat is de thematiek van jouw muziek, Anna? Kun je je daaraan vinden? Verschilt dat? Ik herken wel wat dingetjes. Ik denk de nummers die ik schrijf, die hebben ook altijd wat te maken met dat wat ik om me heen zie, of wat ik in mezelf beleef. En dat is inderdaad afwisselend tussen of heel fijn, heel blij, of juist heel diep, of verdrietig. Ik vind het wel heel mooi om te schrijven over gevoel. Mm-hmm. Wat dat gevoel ook mag zijn. Ja, en net zoals Mitch, Zeker, release jij er ook volop. Je hebt vandaag zelfs nog een release uitgebracht. Ja, klopt. Ja. Flink wat gereleased, dus jij hebt nog geen album of EP in zo'n geheel? Nee, ik ben inderdaad nu iedere keer singles uit aan het brengen. En toevallig, nu voor de eerste keer ben ik aan het denken om toch aan een album te gaan werken. Kijk, dan gaan we die plannen eens verder uitwerken de komende 2 uur. Maar eerst gaan we luisteren naar Luke Combs en Sleepless in the Hotel Room. We zijn begonnen met Lucas Neer. Feel the whiskey not do anything. 2 in the morning, TV's on. I've never felt so far from home. I can hear the lonely howling out my window. The morning light can't come too soon. Lying here not next to you. Wide awake, I dream of you. Sleepless in a hotel room.
nieuwste plaat van Luke Combs, Sleepless in a Hotel Room, hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Maar nu wordt het ook maar eens tijd om muziek van de gasten te gaan draaien. En dat zijn dus vandaag Mitch en Anna. Met wie zullen we beginnen, Mitch? Jij hebt het meeste nummers. Zullen we maar met jou beginnen? Ik heb gewoon een beetje een willekeurige selectie gemaakt van allerlei nummers die we hebben. Ja. Toen hebben we volgens mij Bitterfreeze Friction zelf gedraaid. Hè? Dus ik denk, pakken we nu eens even wat andere nummers. Ik heb nu nummer 3 gepakt, Call Me Baby. Misschien, ik ben dan toch ook wel benieuwd. Ik denk dat jij dat ook al bent, Anna. Hij beschrijft van, het zijn allemaal zoete en zure herinneringen. Hoe zit dat bij Call Me Baby dan? Een soort gemixt eigenlijk. Dat is ook nog wel het hele bijzondere aan dit liedje. We starten met eigenlijk best wel een blij en vrolijk iets. Hè? Het is best wel sensueel begint het. En dan eindigen we eigenlijk in een soort angst die ik voor dat onderwerp heb. En dat is eigenlijk dit liedje. En dat is misschien ook wel waarom dit liedje echt wel op dit album hoort. En omdat het gewoon zo gemixt is. En ja, dat maakt het eigenlijk ook wel heel erg leuk. Ja, inderdaad. In hoeverre pak jij dat aan? Het schrijven van nummers, het verder uitwerken van nummers, Anna? Ken je dat iets in? Sorry, ik dacht helemaal tot de vraag van Mitch was, dus je moet hem even herhalen. Hoe pak jij het aan, het schrijven van nummers? Want Mitch beschrijft het dus uit zoete en zure herinneringen die hij heeft. Wat voor nummers heb jij tot dusver geschreven? Ik denk niet zozeer zoet en zuur, maar wel wat we net ook al zeiden, hè, dat je dan of een emotie bij mensen om je heen ziet waarvan je denkt, dat vind ik mooi om daar iets over te schrijven. Of bij jezelf, maar ik heb wel ook heel vaak dat ik gewoon de gitaar pak en dan komt de melodie en de tekst alles in één keer. En dan ben ik daarna echt aan het kijken, wat hebben we eigenlijk gezongen? Mm-hmm. Ja, serieus. En dan is het vaak een hele mooie tekst. Je denkt, waar komt het nou vandaan? Daar kan ik wel mee. Ja, dat is echt heel makkelijk. Ja, dat herken ik wel. Ja, en maar meestal vergeet ik het dan op te schrijven. Dus nee, ik dus niet. Ik neem alles op tegenwoordig. Ja, dat is wel slim. Omdat er vaak in één keer nummers doorkomen. En dan moet ik daarna wel en dan klopt die tekst ook. Maar dan is het wel vaak een tekst waarvan ik denk, maar dan ben ik de afgelopen tijd ook wel mee bezig geweest. Weet je? Mm-hmm. Maar dan komt het gedachteloos door me heen of zo. Oké. We gaan als eerste dus een nummer van Mitch luisteren, Call Me Baby. Vervolgens ook natuurlijk een nummer van Anna draaien. Maar Mitch, jij mag deze eerst aankondigen. Dit is Call Me Baby. Drop my keys. Maybe turned it on. Wouldn't go beyond to pick it all up. Give it lighter up. Oh. Are you ready? I know what you love. I know what you love, baby. On my knees, what you gonna, baby? On my baby. On my knees. Wait. What just happened? Made sure no one could hear. Took me as a souvenir. Kissed with all you got. Said you could start. I think I'm ready. Yeah, I'm ready. I know what you love. On my knees. I know what you love. Baby. On my knees. What you love. On my knees. What you love. On my knees. Call me baby. What you call me baby. Won't be able to give you what you want. En ook al flink wat synthesizer erin verwerkt. Mitch, hoe heb je dat aangepakt? Nou ja, eigenlijk gewoon heel veel proberen in allemaal verschillende soorten muziekprogramma's. En gewoon zoeken naar de juiste tune bij de juiste tekst. Oké. En meestal valt dat vanzelf wel op zijn plekje.
Mitch en Anna hier bij ons in de studio bij Lucas on Air op RTV Maastricht. Anna, jij hebt er ook al met plezier naar geluisterd naar het nummer van Mitch, heb ik het idee. Je vroeg, heb je het allemaal zelf opgenomen thuis? Dat antwoord was ja, Mitch. Hoe heb je dat aangepakt? Ja, eigenlijk altijd gewoon in mijn slaapkamer met mijn microfoontje. En eigenlijk gewoon proberen zoveel mogelijk alles zelf te doen en gewoon alles zelf neer te zetten. En ik denk dat ik zo ook wel zo authentiek mogelijk aan mezelf blijf. Absoluut, zeker. Ja. En daar heb je dus een heel album mee geproduceerd, Bittersweet Frictions, waar we net dus al een nummer van hebben geluisterd en zeker ook nog wat nummers naar gaan luisteren. Maar eerst hebben we ook nog muziek van Anna natuurlijk. Ik heb meteen maar even, gewoon meteen om even met de deur in huis te vallen, Anna, misschien wel mijn favoriet van jou uitgekozen. Keep You In My Destiny. Ja, ik vind dat wel ik vind ze alle balladen van je mooi, maar deze misschien een specifiek wel. Ja, die is leuk, hè? Wat vind je er zelf van? Ik vind hem zelf ook heel gaaf. Ja. En wat is het verhaal achter dit nummer? Ja, het verhaal achter dit nummer is... ik ontmoette iemand en die vond ik zo leuk. En toen ben ik thuisgekomen. Maar dit is ook een nummer wat in één keer door is gekomen. Hè? Het is eigenlijk een liefdesliedje. Met wat je net beschreef, dus. Ja. Ja, en het leuke bij dat nummer is dat Arnold, dat is eigenlijk de gitarist waar ik mee samenwerk, die had ik gevraagd of hij mee wilde zingen. Hij had nog nooit gezongen. En dat heeft hij gedaan. En dat vind ik zo gaaf dat hij dat gedaan heeft. Dus je hoort hem ook. Dus dat geeft wat extra lagen aan het nummer wat dat betreft. Ja. Dat wordt een beetje meer een duetje. Niet helemaal een beetje. Heb je dan de ambitie om dat misschien vaker te doen in de rest van je muziek? Want tot dusver, tot dit nummer aan toe, heb je dit dus allemaal zelf gedaan? Hij heeft nog eentje meegezongen, maar die komt nog uit. Die komt nog uit, oké. Dus dat gaat wel vaker gebeuren dan wat dat betreft. Ik hoop het. Nou, dat is in elk geval goed om te horen dan. En zo krijgen we dus ook een beetje een goed beeld van de muziek van Anna. Heb je vragen aan de heren of de mensen hier aan tafel, dan kan het natuurlijk Anna en Mitch. Stel vooral vragen als je thuis aan het luisteren bent. Via WhatsApp 06 1304 8885 of via Facebook, YouTube en Instagram. You are my memory. Keep you in my destiny. Sometimes I'm insecure. Don't know what to say or do. But I want to dance with you. I revel every piece of you. And I want to be with you. Don't know what else to do. But you know I'm shy. Makes me wanna run and hide. I can't believe you're mine. Seems like out of space and time. I'm making love in the afternoon, feeling naked like a tablespoon. But in your eyes I feel secure. Has something with love to do. Yes, I want to meld with you. Pick me up and blend me too. Yes, I want to die with you. Through creams and tablespoons. Oh, but I want to fly with you. Unlike anything I do. Oh, but I want to land with you. In a place where dreams come true. In a place where dreams come true.
Desha met Keep You In My Destiny. Hier in Lucas On Air op RTV Maastricht hebben we de 2 nummertjes tot dusver van beide gehad. Anna reageerde net op die van jou. Dan mag jij dat nu bij op die van Anna doen. Mitch, wat vond je ervan, de eerste indruk? Ja, ik ben helemaal onder de indruk ervan. Het is gewoon heel leuk. Heel erg nice nummer. Ja, ik vind het echt heel erg leuk. Dank je. Ja. Ik zei al een beetje, ik vind het op Jordy Moon muziek lijken. Die zijn ook al eerder te gast geweest bij Lucas On Air, maar daar komen we straks in de tweede uur nog wel even op terug. Hartstikke leuk in elk geval. Een vraag die ik je sowieso wilde stellen, Mitch, wat betreft wat ik eigenlijk in muziekgieterij wilde doen, maar daar was het ook redelijk druk. Hier is het sowieso druk, maar hier hebben we wel wat meer de tijd. Wanneer ben je nou eigenlijk begonnen met het maken als muziek onder Mitch Menzo, onder deze artiest? En denk van, ik ga dit echt uitbouwen allemaal. Als Mitch Menzo, nu bijna 2 jaar geleden, toen bracht ik mijn eerste singeltje uit. Dat heet I Used To Care. En maar eigenlijk ruim daarvoor al ben ik al begonnen met zoveel mogelijk experimenteren en produceren en schrijven. En zo doe ik dat nu al zeker 2 jaar lang. Oké. En dat was dus, want nu, moet je me even helpen herinneren hoe oud je bent? 16. 16, dus dat heb je toen al op je 14 ongeveer mee begonnen. Zeker. Ja. Want ik kan me herinneren dat je toen al zei van, het was redelijk, ben een van de jongsten. Was dat toen spannend voor je om dat al te gaan uitwerken en zo? Nee, eigenlijk niet. Nee? Ik heb best wel flink wat zelfvertrouwen en durf best wel veel aan. Dus, en ik sta sterk in mijn schoenen, dus ik ga er gewoon voor en zie wel waar het heen leidt. Kijk, dat is nog eens knap. Anna, begon jij ook op zo'n leeftijd, met muziek maken? Ja, nee, ik was 8 toen ik al begon met zingen. Maar dat zelfvertrouwen had ik niet. Nee, daar kunnen veel mensen een voorbeeld aan nemen. Ja, dat vind ik... ik was echt... ik weet dat ik mijn allereerste keer ging optreden. Dat was op school nog, weet je wel, op zo'n schoolbandje. Ja. En ik vergeet nooit meer dat ik zo'n blaadje vast had. Dat had ik natuurlijk nooit met de tekst. Dat had ik natuurlijk nooit moeten doen. Ik stond dus echt zo... Echt, vreselijk. En daar heb ik al heel lang last van gehad. Stress en zenuwen en angst en... Maar wanneer ben je dan, misschien wat later in dat hele verhaal, ook echt nummers gaan uitbrengen op Spotify en zo, onder Anna Singer-Songwriter? Ja, dat is volgens mij mijn eerste 2023, eind 2023. En nee, dat is niet waar. Ik heb er eerst eentje nog uitgebracht in 2017, die vergeet ik altijd. Oké. En daarna ben ik verder begonnen met schrijven. Maar toen vond ik niet de juiste muzikanten iedere keer die met me wilden samenwerken. En uiteindelijk wel. En nu stroomt het dus ook. En dat is ook belangrijk natuurlijk wat dat betreft. En daar komt dan allerlei muziek uit. Die muziek, daar gaan we zeker zometeen allemaal nog naar luisteren. Eerst Here for the Party van Desha bij Lucas On Air. Party, and I ain't leaving till they throw
Here for the Party van Desha in Lucas en Air op RTV Maastricht. Dat zijn we zeker allemaal. Heb je dus vragen aan de gasten hier aan tafel? Laat het vooral weten. Want ik zie dat je al behoorlijk wat kijkers en luisteraars hebt meegenomen. Jullie alle twee wat dat betreft. Dus daarvoor heel erg veel dank. Ja goed, uiteraard gaan die mensen dan dus nog luisteren naar muziek van jullie twee. We zijn weer uitgekomen bij een plaat van Mitch. Just a Painting on Your Silver Wall. Valt me wel overigens op, Mitch, dat in het album zelf, en dat zullen we misschien later in de uitzending ook nog wel van horen, is dat het wel een soort golfbeweging is, het album. Niet alleen qua betekenissen, wat je dus net beschreef, maar ook qua muzikaal. Dus de ene keer is het echt een synthnummer, en de andere keer is het een gitaarnummer. Waarom? Ja, dat is ook wel echt zeker de bedoeling geweest. Ik zit echt nog in een fase waar ik zoveel mogelijk probeer te experimenteren. Zoveel mogelijk kanten probeer op te gaan om te kijken waar ik me comfortabel bij voel en waar niet. En dat is eigenlijk ook wel waar ik momenteel me bevind en waarom dit album dus zoveel verschillende kanten heeft. Maar wat is er dan misschien uit dat experiment komen? Om zo te zeggen, welke kant ga je toch eens meer op? Ik weet het eigenlijk nog steeds niet echt zeker. Ik vind de poprock kant heel leuk. Ik vind de elektronische kant heel erg leuk. En alles daartussenin. En de indie kant hartstikke leuk. En de nieuwe muziek die ik dit jaar allemaal ga uitbrengen, dat gaat ook wel waarschijnlijk allemaal nieuwe kanten op. Dus misschien over 10 jaar of zo dat ik het eindelijk weet. Maar voor nu is het nog even ik vind dat juist leuk. Weet je, dat je niet in zo'n hokje zit. Ik heb dat zelf ook, hè. Want dan heb ik weer een nummer geschreven en dan moet ik gaan invullen, wat is dat? Van stijl. Ja, precies. Ik schrijf altijd pop. Dan denk ik, pop. Maar ik voel ook altijd wel eens, maar ik hoef niet per se in een hokje. Nee. Zo, weet je, als ik een nummer schrijf, wil ik ook niet bezig zijn van, past dat dan in de stijl? Ja. Dus denk ik, ik ben gewoon een liedje aan het schrijven en ik wil dat het liedje zo klinkt. Ja. Sluit ik me volledig bij aan. Okay, nou. Hoe heb je het aangepakt, het productie van het album, Mitch? Hoe lang ben je er eigenlijk in totaal mee bezig geweest? Ook wel echt een jaar. Ik denk deze afgelopen zomer ben ik het meeste ermee bezig geweest. Want toen had ik de meeste tijd. Maar ja, eigenlijk zeker wel een jaar ben ik met dit album bezig geweest om alles af te maken. Oké. Waar in dat proces kwam Just a Painting on Your Silver Wall erbij? Volgens mij richting het begin van vorige zomer. Toen, ik weet ook niet meer precies waar het me ineens is ingevallen. Maar songteksten vallen ook bij mij zomaar ineens te binnen en dan schrijf ik dat op. Nou, dan gaan we naar een seizoentekst luisteren. Dus hier, ja. Gaan we dan luisteren en dan horen we zo meteen de betekenis erachter van Mitch Menzo en Lucas en Air. I guess that it's me. Au revoir, merci. Crying to another ray. Follow the wrong way. Climbed a mountain while you turned around then. Maybe I should lead the way, but I am honest. Hanging like a painting on your silver wall. Didn't have a bed to sleep in. Didn't have to leave the car. Kept on seeing stress. Didn't have to be complex. All I want is to see love, but you keep on looking from above. From above. Maybe I should lead the way, but I am
Just a Painting on Your Silver Wall van Mitch Menzo. Dan mag je nu toelichten, Mitch. Waar gaat hij over? Ja, het viel me net in te vinden. Ik had het geschreven net nadat ik verplicht vanuit school op een soort survival kamp moest. Dat was echt Klinkt bekend. Ja. Ja. Klinkt bekend. En toen, ik weet niet. Ik miste in die periode ook wel een bepaalde jongen toen. Tijdens dat kamp is me dat toen die tekst ineens ingevallen. En het gaat eigenlijk ook wel een beetje daarna over dat ik die jongen wel los heb gelaten. En dat ik eigenlijk maar een soort korte periode in zijn leven was of zo. Ik denk dat dat ook wel een beetje is waar het liedje over gaat. Als je goed naar de tekst luistert, een paar hints naar het vreselijke survival kamp. Wat je helemaal niks vond. Maar Nee. dat Dat is wel echt grappig. survival. Ja. Ook dat je dus wat je dus zegt, die bittersweet frictions, dus dat je uit zure herinneringen ook mooie nummers kunt schrijven wat dat betreft. We krijgen een reactie binnen, die is van Jeroen. Heel leuk dat Jeroen erbij was. Die schrijft Sure of My Love van Anna is net uit. Ook een mooi liedje met een vleugje country, toch Lucas? Of zie ik dat verkeerd? Hoe kijk jij daarna, Anna? Klopt dat? Ja, ik weet het niet. Ik hoor dat vaker. En misschien komt het ook wel door Arnold, denk ik wel eens. Op dat zie je natuurlijk met Ilse werken. Dat is weer een beetje country. Dat is waar we het net ook over hadden. Hè? Dus ik schrijf gewoon een nummer. En ik ben eigenlijk nooit zo bezig. Is het nou country? Is het dit of is het dat? Maar als hij dat erin hoort, vind ik dat helemaal prima. Zeker, nee, dat mag. Hè. Muziek is kunst en kunst is open interpreteerbaar. Dus wat dat betreft heb je volkomen gelijk. Ja. Wat is er dan misschien de gedachte die je erachter bij beschrijft? Achter Sure of My Love. Plaat die vandaag is uitgekomen, overigens. Ja, het is sowieso opvallend dat mijn laatste nummers allemaal over liefde gaan. En de voorgaande nummers hadden hele andere thema's. Dus er is gewoon even zo'n... Misschien had ik daar eigenlijk een album van moeten maken. Een liefdesalbum of zo. Maar dat is wel opvallend. En ik denk dat het ook wel komt omdat er even een thema in mijn leven was. Maar ook bij heel veel vriendinnen om mij heen. En dat heeft mij gewoon heel erg geïnspireerd. Dus het gaat eigenlijk over mezelf, maar ook wat ik gezien heb bij vriendinnen die dan ergens net in zo'n thema zitten. En Sure of My Love gaat eigenlijk erover dat je soms liefde recht voor je neus staat. Maar dat je het niet altijd herkent. En als je het wel herkent, dat je dan diep van in je hart er heel zeker van kunt zijn. Nou, daar gaan we naar luisteren. You can be sure of my love. You can be sure of my love. For a while I wasn't sure, little bit insecure, but then I found this secret cure. The love inside feels so pure. Oh, my love, I was searching all this time. You were there right by my side. I was blind to the me sometime. Oh, you were there, I was there all this time. You can be sure of my love. You can be
Ja, ik hoor het wel. Ik snap wel wat Jeroen zegt inderdaad. Maar sowieso een hele mooie plaat natuurlijk. Sure of My Love van Anna hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. De plaat die vandaag is uitgekomen. Komt er nog veel meer nieuwe muziek aan binnenkort, Anna? Wat ligt er nog allemaal op het plan? Ja, ik heb nog 2 nummers klaar liggen, dus die gaan nog uitkomen. En ik ben bezig weer met nieuwe nummers te schrijven. En ik ben inderdaad denk om daar een album van te gaan maken. Oké. Dus er gaat nog van alles komen in ieder geval. Nou, ja. klinkt goed in elk geval. Misschien dat we straks nog misschien even kunnen lospeuteren wat voor dingen er nog allemaal op de plank liggen. Ja. Houden we wel van primeurtjes natuurlijk in de uitzending. Ik zie ook al dat Mitch dat graag wel wil weten. Maar in elk geval leuk dat Jeroen dat zei. Jeroen Heilige overigens, die ook 7 december op de gast was geweest in de locatieuitzending. Net zoals dat Mitch dat was. En Mitch, ik had veel vragen voor toen ook. En jij hebt natuurlijk het hele album al afgeschreven. Wat was nou het meest uitdagende nummer om te maken met het hele album? Misschien muzikaal of qua betekenis? Dat of is wat een dan goede ook? vraag. Het is niet per se echt een hele specifieke. Ik denk Bittersweet Virgin zelf was heel anders, omdat het gewoon een heel andere muziekgenre is dan wat ik normaal in schreef. En dat maakt het misschien uitdagender, maar het maakt het ook wel veel leuker, omdat je dan juist weer iets heel nieuws gaat opzoeken en veel meer nieuwe sounds daarbij gaat zoeken. En ik denk dat nummer, denk ik dan. Oké. Ja. Dus nou goed, die hebben toen destijds natuurlijk al een beetje geluisterd. Daar hebben we een goed idee van gekregen als inloop, als aanloop van het album, als opmaat ervan. En dan kunnen we nu de rest daarvan gaan luisteren. En dat gaan we dan ook zeker doen. Mochten de mensen thuis natuurlijk nog vragen hebben aan de gasten hier aan tafel, laat het vooral weten. Dat kan via WhatsApp 06 1304 8885 of via Facebook, YouTube, Instagram, zoals Jeroen dat deed. Eerst Rascal Flatts. Sipping this bottle of wine, a lonely star hanging in the sky with a wish left on it. And it's yours if you want it. This wildflower from a neighbor's yard, a real slow dance in a moonlight dark with my hand in my pocket. Yeah, baby, just a call it. It's yours if you want it. Every bit of love left in this beat up, banged up, scarred up heart that's been waiting on a girl like you. I know it ain't much, but it comes alive with every touch and every kiss. Already feels like you want it. And baby, it's yours if you want it. After this rickety front porch swing, every word of every song I sing, my jacket when it's cold. Oh baby, don't you know that you got a place to lay your head on the other side of my empty bed, and it's just made for falling. And it's yours if you want it. It's yours if you want it. Every bit of love left in this beat up, banged up, scarred up heart that's been waiting on a girl like you. I know it ain't much, but it comes alive with every touch. Every kiss already feels like you want it. Baby, it's yours if you want it. Yesterday and tomorrow, And every grain of sand on the beach, every blade of grass under my feet, baby, your name is written on it, and it's yours if you want. every bit of love left in this beat up, banged up, scarred up heart that's been waiting on a girl like you. I know it ain't much, but it comes alive with every touch and every kiss. Already feels like you want it.
Rascal Flatts en Jordan Davis. Yours If You Want It hier in deze uitzending van Lucas On Air op RTV Maastricht. 7:15 inmiddels al. En het is lekker gezellig hier met de studio, in de studio moet ik zeggen. Met Mitch en Anna. En dat kan ik merken, want jullie zijn zo in gesprek en dan opeens boem moet hij met die microfoons aan en moeten ze lastige vragen beantwoorden. En die lastige vraag komt deze keer niet van mij, maar we hebben een leuke vraag binnengekregen, zie ik, van Julia. Wat is Mitch zijn favoriete nummer van hemzelf en zijn favoriete nummer van elke artiest? Groetjes Julia. Van elke artiest vind ik wel een hele brede vraag. Ja, dat kan alles zijn natuurlijk. Maar laten we beginnen met jezelf. Ja, met mezelf. Dat vind ik eigenlijk een hele lastige. Ik vind Sweet 16 altijd best wel heel erg leuk, omdat het is echt een van mijn persoonlijkste. Ik denk mijn favoriete nummer is de Rembrandtstraat. De Rembrandtstraat, Het is mijn enige Nederlandse nummer. En het is ook heel persoonlijk en het sluit mijn album ook af. En ook als ik het live speel, daar geniet ik altijd heel erg van. En dat vind ik gewoon heel erg leuk. Ja, want dat viel me wel op en dat is een vraag die ik op mijn lijstje had staan. Je hebt er ook een Nederlandstalig nummer tussen. Waarom? Ja, ik weet niet. Ik hou heel erg van Nederlandse muziek. Zoals van Vrouwtje en Steen en allemaal dat soort artiesten. Dat vind ik heel erg leuk om te luisteren. En dat wou ik zelf ook heel graag doen. En daar kwam de Rembrandtstraat, vernoemd naar een straat in mijn dorp. Waar het straatnaambordje scheef hangt. En daaruit kwam ineens inspiratie om dit nummer te schrijven. En ik ben eigenlijk een beetje de draad kwijtgeraakt van mijn verhaal. Maar hoe heb je dan de inspiratie, hoe heb je dan van een scheefhangend straatbord een nummer kunnen maken? Ja, het is echt heel raar. Wat is de verdere gedachte erbij? Ja, ik weet niet. Misschien is het gewoon iets wat ik heb, dat als ik bepaalde dingen zie, dat ik dan ineens een tekst daarbij kan gaan schrijven. En ik zag het scheef hangen en dat nummer gaat over een beetje het scheef hangen van je leven, een beetje uit balans vallen. En dat is best wel bijzonder. En dat is waar de inspiratie een beetje vandaan kwam en waar het nummer uiteindelijk is geworden. Is het ook lastiger om in het Nederlands te schrijven? Wat gaat voor jou makkelijker? Stiekem gaat Nederlands nog wel makkelijker dan Engels. Oké. Maar toch blijf ik vooral in het Engels schrijven. Maar ik wil eigenlijk als traditie erin houden dat ik altijd mijn albums afsluit in het Nederlands. In het Nederlands. Dat is wel een goeie. Heb jij ooit in het Nederlands geschreven, Anna? Is dat iets voor jou? Ik heb één keer een hele kleine intro van een vlog voor iemand. Die had dat gevraagd. Dus dat zijn 3 zinnen Nederlands. Tot dusver in elk geval. Maar goed, Mitch heeft dus er een heel nummer van gemaakt. De Rembrandtstraat. Leuke vraag van Julia trouwens. Dan gaan we nu naar luisteren van Mitch Menzo en Lucas On Air. De straat, die staat weer scheef. Hoe voel je of je leeft? Deuren zo weer dicht. Val uit evenwicht. Maar voel me soms te veel. Je woorden grijpen naar mijn keel. Laat me merken dat je me mist. Laat me weten welke reactie je nu weer vist. Maar voel je niet alleen met al die mensen om je heen. Zoveel woorden, zoveel spiegels, gebroken. Kwam je niet meer kwijt? Ik heb nu nooit meer spijt. Zijn woorden deden me aan je denken. Hoe kun je zoiets gruwelijks bedenken? Maar laat me merken dat je me mist. Laat me weten welke reactie je nu weer vist. Maar voel je niet alleen met al die mensen om me heen.
Vind mijn naam in alle boeken. Vind me maar je moet nog zoeken. Mis me vaak, je woorden slaan me niet meer aan de haak. Maar laat me weten of je gaat. Oh, laat me merken dat je me mist. Laat me weten welke reactie je nu weer vist. Maar voel je niet alleen met al die mensen om je heen. Voel me niet meer alleen. Mitch met de Rembrandtstraat hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. Mooi nummer. En hier ook wel weer dat wat ik zei, hè? Ja. Dat de ene keer gitaar, de andere keer synth. Ja, Maar hier denk je dus wel vaker in het Nederlands je toekomstige albums mee af te sluiten. ja, zeker. Nou goed, Ja. dan ben ik benieuwd wat er nog meer voor Nederlandstalige nummers op je voor de plank liggen. We gaan nu ook door naar een nummer van Anna weer eens. Where Are You Now? Goed erop aan te laten sluiten. Waar gaat die plaat over, Anna? Ja, dit is wel ik vind dat zelf een van de mooiste eigenlijk. Maar dit is echt wel een meer verdrietig liedje, zeg maar. Wat te maken heeft met een nare ervaring. Maar ook hoe je daaruit kunt trekken. En hoe je weer kracht kunt vinden in jezelf door te kiezen voor jezelf. En ik heb hem eigenlijk ook geschreven als steun voor andere mensen die misschien in zo'n situatie terechtkomen. Krijg je daar dan ook reacties op terug van mensen die steun ook echt daarin vinden? Ja, er zijn wel een paar mensen die ik ken die ook daarin gezeten hebben of nog zitten en die daar wel echt steun in hebben. Of dat zeker herkennen, in ieder geval de emoties die erin liggen en de tekst, zeg maar. En die daar dan wel echt lekker in mee kunnen gaan zingen. Zo van, oh ja, ik voel dan, ja, weet je, ik heb dat zelf ook als ik mee kan zingen met een liedje. Muziek is gevoel en ook vaak een stukje verwerken. Mhm. Dus dan vind ik dat mooi als dit nummer dat kan betekenen voor mensen. Zeker, Ja. absoluut. Dat is alleen maar goed wat dat betreft. En ook daar hoor ik dan wel een beetje de overeenkomsten wat je zegt. Het zijn hele positieve nummers. De nummer wat vandaag is uitgekomen, redelijk positief. Ja. En dit is dan wat meer Ja. down. Ja. Maar dat is diezelfde friction, Ja, die precies. wrijving die Ja. Mitch heeft wat dat betreft. Dat is het leven. Maar dat is dus ook wel bewust dus. Ja, nou ja, het is niet zozeer bewust van, nu moet ik een liedje schrijven wat daarover gaat. Maar het is denk ik meer, dat is gewoon het leven. En dat komt op dat moment naar boven. En dan is dat een stukje verwerking voor jezelf. En dat wil niet zeggen dat het op dat moment gebeurt. Dus misschien is het 10 jaar geleden gebeurd. Maar dan komt dat, dan opeens wil je daar gewoon blijkbaar betekenis aan geven. Of kun je dat verwoorden op een bepaalde manier. Zodat, en ik denk dat dat sowieso met muziek is, met alles, of creativiteit, dat dat altijd een soort verwoording is van, tenminste bij mij, van een dieper gevoel of het leven zelf. Nou, we gaan er naar luisteren. Where Are You Now van Anna dus hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. We can start all over. Secrets hiding behind the wall. We can start all over. Fate is gone, now you're on your own. In the daylight all seems so fair. At night the pieces of a broken chair. You could see where I was wrong, but now your lies won't be shadows in my mind. Where did you go so long ago? Whispering words that were not fair, no one did know. Here by the stars in the lights, you're wondering why I never lost my pride. You
with all your lies and all your deceptions hanging in the sky. Where are you now? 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 When you said, please forgive me. Please be kind. Please forgive me. Please be mine. Lucas on Air. Lucas Lejeune. It seems like yesterday I could barely hear your name over the band playing. Leaning on my Chevrolet, your hair in braids, holding my hand, saying, I don't normally do this, but there's something about you and the vibe and the music. It was loving or lose it. Yeah, I wanted you so damn bad it was stupid. We were 17, we were making moves, burning gasoline. I was on fire for you. When you're drinking too much, do you think about us? Do you re-drive every mile? Just trying to get out of this slow down town, cause it never really was our style. Never gonna give up, never gonna let us settle down on a dashboard night. Maybe we were going all the way, maybe we were going nowhere. Either way, you were by my side, and we were making good time. I got the same black ink as you, but this old tattoo has got some fade in it. But I bet that Cloverfield still got the lucky that we laid in it. And there was no mistaking whatever it was that we thought we were chasing. Not a drop was wasted. Is it just me? Can you still taste it? We were 17, we were making moves, burning gasoline. I was on fire for you. When you're drinking too much, do you think about us? Do you re-drive every mile? Just trying to get out of this slow down town, cause it never really was our style. Never gonna give up, never gonna let us settle down on a dashboard night. Maybe we were going all the way, maybe we were going nowhere. Either way, you were by my side, and we were making good time. When you're drinking too much, do you think about us? Do you re-drive every mile? Just trying to get out of this slow down town, cause it never really was our style. Never gonna give up, never gonna let us settle down on a dashboard night. Maybe we were going all the way, maybe we were going nowhere. Either way, you were by my side, and we were making good time. You were by my side, and we were making good time. Old Dominion, hun hit van 2025, Making Good Time. En dat hebben we hopelijk zeker hier ook tot nu toe. Vinden jullie een beetje leuk tot dusver? Of, Ja, ik vind Ja, het hartstikke zeker. gezellig. Ja. Nou, dat is goed te weten. Mitch en Anna zijn ook off-air druk met elkaar in gesprek. Druk met elkaar passies over muziek enzovoort aan het delen. En dat is natuurlijk alleen maar goed. Want dat mogen ze ook vooral blijven doen. En dat gaan we ook vooral in het tweede uur nog doen. Mitch, we hadden het met Anna al even erover. Misschien dat we daar zometeen in het tweede uur wat verder op door kunnen gaan. Maar hoeveel nummers heb jij nog op de plank liggen die je nog gaat uitwerken, waar je nog mee bezig bent? Toevallig breng ik volgende week dinsdag mijn nieuwe EP uit. Die heet From Me To You. 4 gitaarnummers met alleen ik en mijn gitaar. Dat is hartstikke mooi. Oké. En persoonlijk. En ik ga langzaam beginnen aan mijn tweede album. Maar dat duurt nog wel even. Dat heeft even flink wat tijd nodig. En ook om te ervaren wat ik allemaal moet gaan schrijven en zo. Dat heeft gewoon even wat tijd nodig. Maar dat komt vast helemaal goed. En je hebt aan het begin van het nieuwe jaar nog een nieuw nummer uitgebracht, Ja, overigens. klopt. Die staat op de EP. Dat heet New Year. En het zijn eigenlijk zowel mijn angsten als mijn wensen voor dit jaar. En
ja, dat eigenlijk. Ja, dan kunnen we daar misschien zometeen in het tweede uur, die plaat heb ik dan nog namelijk klaarstaan. Alvast een beetje een opmaat, ook een idee krijgen van die EP die je dus gaat uitbrengen. Maar daar nog veel meer over zometeen in het tweede uur van Lucas on Air. Heb je vragen aan Anna en Mitch aan tafel? Ze zijn al flink bezig gekomen, onder andere van Jeroen en Julia. Laat het vooral weten. Tot zo na het nieuws. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. GroenLinks PvdA staat open voor overleg met het komende minderheidskabinet. Partijleider Klaver zegt dat zijn partij wil meewerken, maar wel duidelijke grenzen stelt. Volgens hem mag de verzorgingsstaat niet verder worden afgebroken. GroenLinks PvdA wil vooral samenwerken op thema's als stikstof, woningbouw en natuur, zegt Klaver. Die kiest voor wat hij noemt verantwoorde oppositie. Of de partij het kabinet straks ook echt aan een meerderheid helpt in de Tweede en de Eerste Kamer is nog onzeker. 2 Nederlanders zijn gisteren gewond geraakt bij een vechtpartij in het Oostenrijkse skioord Sölden. De mannen van 39 en 40 jaar oud werden onder meer geslagen en in het gezicht getrapt met skischoenen bij een après-ski-bar. De 39-jarige man liep snijwonden en een gescheurde lip op en moest naar het ziekenhuis. De 40-jarige man raakte gewond aan zijn hoofd, maar hij weigerde hulp. Het is niet duidelijk of alcohol een rol speelde. Sölden heeft deze winter een gedeeltelijk alcoholverbod ingesteld vanwege eerdere ongeregeldheden. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit sluit niet uit dat een vervuilde grondstof die is aangetroffen in babymelkpoeder van Nestlé ook terecht is gekomen in andere producten. Maar er zijn nog geen meldingen van andere besmette producten in Nederland. Baby's kunnen er maag- en darmklachten van krijgen. De Franse justitie onderzoekt of de dood van 2 baby's door die vervuilde melkpoeder kan komen. Het Chinese bedrijf leverde dezelfde grondstof namelijk mogelijk ook aan andere fabrikanten. En 50 tot 100 mensen demonstreerden bij Amsterdam Centraal voor vrede in Rojava. Dat is een noordelijke provincie van Syrië waarin veel Koerden wonen. De betogers droegen onder meer Koerdische vlaggen en kaarsen. De demonstratie verliep opvallend rustig. Rond het station was veel politie aanwezig met zeker 10 busjes. De gemeente Amsterdam had het centrum als risicogebied aangemerkt omdat er mogelijk personen of groepen uit konden zijn op ongeregeldheden. Maar die bleven dus uit in de hoofdstad. Het weer, vooral in de zuidelijke helft van het land wat lichte regen, bij een matige, in het noordelijk kustgebied krachtige oostenwind. In de nacht is er kans op ijzel in de noordoostelijke helft van het land bij -3 graden in Groningen tot +4 in Zeeland. Morgen is er kans op sneeuw in Groningen, het wordt dan -1 tot +9 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas on Air. I can tell that you're mad, and I ain't half surprised about that since the day that we met. It's always who cuts first and never who bleeds last. Rumors always turning and yelling and fighting, and once it's in your mind only one way you're driving. I know I'ma take the high road, maybe get stoned, have a little too much of something terrible, and I'ma let you cool down while I walk out. You ain't messing me up like the times before. I don't need a ticket to your shit show. Knock yourself out and hit a new low. I'ma take the high road, take the high road, take the high road. You don't wanna talk about it, boy, that's no surprise. You come home smelling like liquor like every other night. If I catch you with her, you gon' catch me with him. You think I don't hear about it, you better think again. You know that rumors always turning to yelling and fighting. And once it's in my mind, only one way I'm driving, you know. I know that I'ma take the high road, maybe get stoned, have a little too much of something terrible. I'ma let you cool down while I walk out. You ain't messing me up like the times before. I don't need a ticket to your shit show. Knock yourself out and hit a new low. I'ma take the high road, take the high road, take the high road. I'ma take the high road, maybe get stoned, have a little too much of something terrible. I'ma
Corey Wetzel, High Road in deze tweede uur van Lucas on Air op RTV Maastricht. Van harte welkom terug. Het is 23 januari 2026 en wij hebben Mitch en Anna al een uur te gast. En het is al een uur berengezellig, dat mogen duidelijk zijn. Zij beiden vinden het ook leuk. En we zijn in de tussentijd Anna aan het overhalen om er gitaar erbij te gaan pakken. Dat gaat ze zo meteen doen, Anna? Ja. Oké, nou, dat komt helemaal goed. Dan krijgen we dus ook nog een mooi live optreden van Anna. Dat is al helemaal leuk. Mitch, over live optreden gesproken. Dat heb jij afgelopen maandag in de muziekgedraai gedaan, nietwaar? Ja, dat was heel erg leuk. Gewoon lekker simpel met ik en mijn gitaar. En een kleine crowd. Dat vind ik altijd heel leuk om te doen. Ja, hoe was dat afgelopen maandag? Waar was dat voor? Ja, het was een singer-songwriter night. Dus ik en een andere artiest waren daar om onze nummers te laten horen. En ja, dat was echt super leuk. Het was een hele leuke crowd. En ja, het was hartstikke gezellig. Hoe vaak doe je dat zo gemiddeld? Dan wel zo'n singer-songwriter night of andere dingen? Nou ja, nu ben ik pas langzaam een beetje met mijn eigen nummers ermee aan het starten. Maar ik hoop dit jaar wel flink vaak dat te kunnen doen, omdat ik het heel erg leuk vind. Mm-hmm. Dus ja, zeker heel zin in. En de muziekgedraai is afgelopen maandag gedaan. Daarvoor, zijn er misschien daarvoor nog een paar van dat soort avonden die zijn bijgebleven? Ja, ik heb nog één keer met mijn gitarist Nova heb ik in de Irish Pub gestaan in Maastricht. Dat vond ik ook heel erg leuk. Oké. Ja. Nou, en Maastricht is daar eigenlijk wel de ideale plek voor in Limburg. Er zijn in heel Limburg natuurlijk wel plekken voor, maar Maastricht heeft er daar wel heel veel van natuurlijk. Ja, dat klopt. Anna, hoe zit dat dan voor jou? Want we moeten je nu een beetje overhalen om te spelen. Daar zijn we heel erg blij dat je dat gaat doen. Dus dat is alleen maar goed natuurlijk. Maar doe je dat dan zelf vaak als singer-songwriter buiten dit af of niet? Ik geef met tijd en wijle huiskamerconcerten. Dat vind ik gewoon echt heel erg leuk. Dat doe ik of thuis of mensen nodigen me uit bij hun thuis. En dat vind ik gewoon heel leuk om dat kleinschalig te doen. Ik heb vaker in de sauna gespeeld. Niet in de sauna, maar in het restaurant van de sauna. Even voor de duidelijkheid. Ja. Want het kan de gitaar ook niet zo heel goed tegen in een hete sauna. Precies. Maar in het restaurant dus heb ik vaker boekingen gehad. En voor de rest... Ja, ben ik nog wat zoekende hoe ik het vorm wil geven, merk ik. Omdat ik, wat ik net zelf al zei, ik heb een gitaar, ik speel ook gitaar, maar vooral om mijn eigen nummers mee te schrijven. Maar ik werk het liefst eigenlijk met een gitarist die dan, zeg maar, die gitaar speelt en ik zing daarbij. Mm-hmm. En dat ook nog niet zo heel lang die eigen nummers. Het is gewoon nog allemaal een beetje vormend krijgen. Ja, zeker. Ja. Maar dat is ook helemaal niet erg natuurlijk om die vorm te blijven zoeken wat dat betreft natuurlijk. Ja. Weet je wel welk nummer je zo meteen wilt gaan spelen? Doe maar, ik denk Time to Be Okay. Time to Be Okay. Ja. Nou, dan schrijven we die al vast op natuurlijk voor zometeen. Rond 8:30 gaat dat optreden plaatsvinden. Eerst gaan we nog luisteren naar wat muziek. Komt de plaat van de maand en de battle eraan. Maar eerst dus door naar Pour Me a Drink van Blake Shelton en Post Malone. Heb je vragen voor Mitch en Anna hier aan tafel? Laat het weten via Facebook, YouTube of Instagram, waar we live zijn met Lucas on Air. 40 hours got me going out my mind. Dallas dropped another game in overtime. Caught a ticket speeding down to 65. You know where I'm going. Guess I really went and messed it up again. Now my baby's goner than the Tulsa wind. Judging by the stone sober state I'm in, need to crack one wide open. Somebody pour me a drink, somebody bum me a smoke. I'm about to get on a buzz, I'm about to get on a roll. Yeah, I've been breaking my back, just keeping up with the Joneses. Y'all know what I mean, and y'all know how it goes.
Somebody pour me a drink, somebody bum me a smoke. I'm about to get on a bus, I'm about to get on that road. Yeah, I've been breaking my back, just keeping up with the Joneses. Y'all know what I mean, yeah, y'all know how it goes. When it's up on a Friday night, pig sliding over my way. I can't even think when I can hear them calling my name. Hey, somebody pour me a drink. Somebody pour me a drink. Yeah, somebody pour me a drink. Hey, yes sir, pour me a drink. I'm on it, buddy. Pour me a drink. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Everything's still pretty much the same round here. The neighbor's still shooting all of next year's deer. Boys still lose less they're playing at home. But I got better since you got gone. I'm still a few too many on a Friday night. Still try to step in when it ain't my fight. I'm still me, don't get me wrong. But I got better since you got gone. Swear it was like I'll be damned, I'm finally back to being who I am. When we were over, it was overnight. Light came on, it all felt right. When it all went wrong, you turned me loose. Wasn't no telling who I turned into. But it turns out me and you together's why it took so long. 'Cause I got better since you got gone. For a little while there you had me convinced that my mama was the devil, now we're talking again. My friends you hated ain't said one word. Besides, you got better since you lost her. Swear it was like I'll be damned, I'm finally back to being who I am. When we were over, it was overnight. Light came on, it all felt right. When it all went wrong, you turned me loose. Wasn't no telling who I turned into. But it turns out me and you together's why it took so long. 'Cause I got better since you got gone. Oh baby, since you got gone. And I ain't saying you're the sleep that I lost, but I never slept this good before. I ain't saying you're the weight on my back, I'm just saying that it ain't there no more. I'll be damned, I'm finally back to being who I am. When we were over, it was overnight. Light came on, it all felt right. When it all went wrong, you turned me loose. Wasn't no telling who I turned into. But it turns out me and you together's why it took so long. 'Cause I got better since you got gone. Yeah, baby, since you got gone. Morgan Wallen en I Got Better hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. En we gaan door naar de plaat van de maand. Het is 15:15 inmiddels. Waarin we ook altijd 2 nieuwe platen van de maand, of in dit geval 2 nieuwe platen van de maand nomineren. Want Mitch, voor jou kunnen we er eentje uitkiezen. Ja, je hebt net al eigenlijk een beetje je eigen favoriet genoemd. Moeten we die dan opschrijven? Of? Ja, dat kan. Ja, leuk. Ja, wat je zelf wil. Dus de Rembrandtstraat of Bittersweet Frictions. Die 2 was voor jou het lastigste natuurlijk. Ja, maar het is alle 2 heel erg leuk. Of een hele andere van het album. Of een nieuwe die er nog aankomt. Kan ook nog. Ja, dit is wel spannend. Ja, dit vind ik wel moeilijk. Maar dan kies ik toch stiekem voor Bittersweet Frictions. Die vind ik dat net iets sterker voor dat. Is dat misschien nog een beetje de radio hit van... Elk album heeft natuurlijk wel een beetje een radio hit wat dat betreft, hè?
Ik denk die stiekem wel een beetje, ja. Oké, Ja, nou die goed, vind ik dan wel een van de beste, ja. staat dat bij deze genoteerd. Anna, diezelfde vraag geldt natuurlijk voor jou. Welke van jouw platen mogen we opschrijven? Ja, ik vond de plaat die we het eerste uur hebben gedraaid heel erg goed. Keep You My Destiny. Ja, precies zoals we al hebben aangegeven. Ja goed, maar de keuze is van jou natuurlijk. Moet ik er 2 uitzoeken die ik zelf het beste vind? Je mag er 1 uitkiezen die we als plaats van de maand nomineren. Oh jeetje. Lastige keuze altijd. Oh. Altijd. Oké. Als plaat wat, zei je nou? Plaat van de maand, dat houden we in. Plaat van de maand. Dat je 4 weken lang in de playlist staat. Oh, echt? En dat we, dat gaan we nu zo meteen de huidige plaat van de maand draaien. Oh ja, maar dat is misschien... Oh jeetje, ja. Dus het moet wel een hele goede zijn. Het is echt wel moeilijk hoor. Ja, dan doen we toch Keep You My Destiny inderdaad. Ik vind die zelf ook wel echt heel gaaf. Dan is dat bij deze beslist en dan komt dat in de toekomst natuurlijk voorbij. Voor nu hebben we de platen van de maand. En dat zijn Supersonics en Bird on the Wire als huidige plaat van de maand in de maand januari. Je luistert naar Lucas On Air. Hallo, ik ben Pascal van Supersonics. Je gaat nu luisteren naar Bird on the Wire als plaat van de maand bij Lucas On Air. Well, I'm hanging on a string, and I don't know where I'm going. Maybe don't mean a thing. Well, baby, Dad, I swear you're wrong, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to, like a bird on a wire. I'm sitting on a fence, the way that you entice me, running circles in my head, the way that you surprise me, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to, like a bird on a wire. Well, I gotta run from my anger, I'm halfway there, I'm waiting for an answer and I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. I'm hanging in the ropes, beating down on my knees, I'm losing all my hope, face down like a willow tree, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. Hanging in the ropes, beating down and on my knees, I'm losing all my hope, face down like a willow tree, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. And I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. Like a bird on a wire, like a bird on a wire, like a bird on a wire, like a bird on a wire. Volgende week is hier nog plaat van de maand. Bird on the Wire van de Supersonics hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. We gaan ook door naar de battle. 2 platen van 2 artiesten in dit geval. Die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas On Air. Tegenover elkaar staan. Nou, jullie zijn singer-songwriters. Dus dacht ik, nou pakken we ook een singer-songwriter battle deze keer. Zeggen Seal of Josh Moza jullie iets qua nee. bands? Eigenlijk alle twee. Nee. Nou, dat is alleen maar goed. Maar het zijn wel 2 andere singer-songwriters uit Limburg. Waar jullie dus naar gaan luisteren en misschien jullie mening over kunnen vormen. Jij werkt dus nog wel een en ander samen met veel mensen in de omgeving in Limburg om je muziek toch wat te maken. Je doet het niet helemaal alleen, Anna. Nee. Ik werk samen met Almond van Dongen en met Ton Snijders. We zijn hier in Limburg, hè. Die zijn allemaal dus gewoon een van de beste gitaristen van Nederland. Die is gitarist van Ilse de Lange. En Ton Snijders, die heeft ook de studio en is ook de pianist. Die werkt dan met Frank Boeien, is pianist Frank Boeien. Dus ik heb het geluk dat ik met hem mag samenwerken. Zeker. Ja. En, niet de minste categorie? Nee.
Nee, dus dat is ook echt heel gaaf. En we hebben een hele mooie klik. Dus we hebben inmiddels al 12 nummers samen geschreven. Of ja, ik schrijf ze dan maar wel samen gemaakt. Of Arnold die neemt dan de gitaar voor zijn rekening, zeg maar. En Ton doet eigenlijk opnemen. Ik heb wel 2 nummers met Ton ook. Ik heb Ton op een gegeven moment gevraagd. Bij 2 nummers wilde ik graag die piano. Dus dat heeft Tom toen gedaan. En daar is ook eigenlijk allemaal met Arnold voornamelijk opnemen. Okay. Ja. En Mitch, doe jij het dan echt gewoon compleet alleen? Ja, ik heb het wel eens geprobeerd dat anderen me hielpen of zo. Maar ik weet niet, dan voelde het niet meer echt van mij. Ja, en ik moest het echt zelf blijven doen. Anders voelde het niet meer Mitch Man zo. Dat is ook wel een logische gedachte wat dat betreft, toch? Zeker. Dat denk ik ook wel, ja. Nou goed, de singer-songwriters waar we nu naar gaan luisteren, die doen het soms samen, soms alleen. In dit geval hebben we Seal met Lately tegenover elkaar en Josh Moza met City Lights. Je kunt stemmen op je favoriete wie er de volgende week in de playlist staat. En we beginnen met Lately van Seal. Daarna Josh Moza met City Lights hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Lucas on Air. Lucas Le Jeune. I'm strolling on my own through a place I used to know. Everybody seems so far away. Maybe I should have stayed. Will I ever know? I am wandering on the streets of somewhere. Wasn't sure if I should be here or go there. I'm searching on the fields of nowhere. I'm looking for memories.
Are they stuck or is it me? Did this place change or did I? Familiar faces passing by like strangers. Oh, how damn sweet these nights have tasted. Is it all in my head? Did all these souls find a home and a bed? Meanwhile I'm asking myself, will I ever know? I am wandering on the streets of somewhere. Wasn't sure if I should be here or go there. I'm searching on the fields of nowhere. I'm looking for memories. I see a reflection of the city lights on the boardwalk of the shopping streets where we used to go out, yeah. Countless times I stepped these towers, childhood memories, adolescent treasuries, grown-up fantasies. Would I ever know? I am wandering on the streets of somewhere. Wasn't sure if I should be here or go there. I'm searching on the fields of nowhere, looking for memories. City Lights van Josh Moza in Lucas on Air op RTV Maastricht als onderdeel van de battle. Daarvoor Lately van Seal. Wat vonden jullie ervan? Als beide singer-songwriters natuurlijk ook aan tafel. Mitch, zullen we bij jou beginnen? Ja, ja, ik vond het alle twee hele mooie nummers. Persoonlijk vond ik de eerste wel iets persoonlijker of zo. Het klonk iets meer alsof het echt heart-to-heart was bedoeld of zo. Maar alle twee was het echt heel mooi. Ja. En bij jou, Anna? Ja, ik ga heel eerlijk zijn, dat we ook wel beetje zaten te kletsen. Tuurlijk. Dat ga ik heel eerlijk zeggen. En daardoor heb ik ook vergeten om heel goed te luisteren. Mijn eerste gevoel was ook even het eerste nummer. Maar toen zette ik nu net de koptelefoon op. Toen vond ik eigenlijk de tweede ook mooi. En ik vind het sowieso altijd heel moeilijk om... weet je, iedereen maakt muziek vanuit zijn hart. En ik hou er eigenlijk helemaal niet zo van om daarin de een plus te geven en de ander een min. Dus... nee, maar dat is het ook helemaal niet. Het is meer het muziek laten horen van andere Limburgse artiesten. Ja, wat dat betreft. Mooi. Ja, alle twee. Ja. En dan maken we misschien 1-1 voor de gemak. Dus dat jij voor Josh gaat, Mitch voor Seal. En dan mogen de luisteraars het zelf verder uitvechten wie er de volgende week in de playlist staan. Maar zo kunnen we nog wat herhaling geven aan de artiesten die eerder ook te gast zijn geweest bij Lucas on Air. En hun muziek ook nog aandacht blijven schenken natuurlijk. Datzelfde geldt voor Dementia. Die zijn te gast geweest en wonnen vorige week de battle met Better Days. Can I be by your side? Growing, hoping. You know we're missing something else right now. Healing, feeling.
Dementia met Better Days. Hier in de Lucas en Air op RTV Maastricht dus. En we hebben Anna zover gekregen. Ze heeft die gitaar erbij gepakt. En wil ik er eigenlijk niet meer veel woorden meer aan toevoegen voordat ze zich weer bedenkt. Maar dat gaat ze niet doen. Anna, het podium is voor jou. Oké dan. For a walk in, for a time ahead. See these lovers breathe the sky. For a time I feel secure, all mine. For a lifetime I just can't describe. For a loving, hold me closer in this beauty of this view can be. For a lover's time, for a loving embrace, I could never see your beautiful face. Here I am, I fall for the trees to pray. Love is on my side, I feel this way. Here in silent embrace, I'll never see how this beauty was always meant to be. For a lover's time, here I come and by. All this love is precious on my mind. For a lover's pray and night I may. Maybe I can see your beautiful face. Hey, oh, love is on its way. Time to be okay. Oh, love is on its way. Time to be okay. Hey, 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 hey. Time to be okay. Time to be okay. Mooi nummer van Anna. Hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. Zometeen nog wat normale nummers van ze. Niet live, maar hier op de radio. Eerst Nate Smith en World on Fire hier bij Lucas en Air op RTV Maastricht. Heb je vragen? Laat ze vooral achter via Facebook, YouTube of Instagram. Girl, when you call it quits, you could have done it right. You could have left the sound out of it when you said goodbye. You ruined everything I loved, ripped my heart right out my chest. Girl, it's like there ain't nothing left. You set my world on fire. Yeah, it's all on gone. I'm watching flames get higher, and I can't move on. I just gotta let it burn.
nothing I can hold on to right now. You set my world on fire. It's all gone. I'm watching flames get higher, and I can't move on. I just gotta let it burn, burn, burn on down. Girl, without you it don't turn, turn, turn around. You set my world on fire. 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 Nate Smith, World on Fire. Dat dus bij Lucas en Air op RTV Maastricht. Nog een klein half uurtje en dan staat het weekend alweer voor de deur. Maar wij gaan het weekend nog verder aftrappen met Mitch en Anna die hier te gast zijn in de studio. En een prachtig optreden van Anna hier live. Jij hebt er ook van genoten, neem ik aan, Mitch. Wat vond je ervan? Zeker. Ik vond het heel erg mooi. Ja, ook heel persoonlijk zo in de studio. Dus ja, heel leuk. Nergens om bang voor te zijn, Anna. Gewoon vaker gaan doen, heb ik het idee. Dus dat is alleen maar de tendens die je dat zingen vind ik niet krijgt. zo erg, maar het is inderdaad het gitaarspelen vind ik nog heel spannend. Ja, waar zit dat hem dan in? Want je gaf ook aan dat het best wel lang geduurd heeft tot je een beetje die angst kon overwinnen, ook in het algemeen. Ja, in zeg het maar. algemeen, hè, sowieso. Ja, dus dat weet ik niet. Ik denk dat ik gewoon... Het heeft een stukje met mijn gevoeligheid te maken, denk ik. Dan all eyes on you, weet je wel. En dan heb je al het publiek en dan toch die angst om het fout te doen. Dus dat heb ik heel lang gehad. Maar op een gegeven moment had ik wel meer zelfvertrouwen in het zingen. Dat is nu ook niet meer zo het probleem. Maar nu heb ik dus weer een nieuwe uitdaging en dat is van de gitaar. En dat speel ik nog niet zo lang. En dan vind ik dat dus heel spannend om te doen. Mm-hmm. Dus dat had wel een beetje angst om het fout te doen, denk ik. Ja. Nou, dat hoef je helemaal niet te hebben, want het is gewoon perfect verlopen. En we hopen het zeker nog vaker te verwelkomen in Lucas en Air, of waar je dan ook op het podium staat natuurlijk. En Mitch, ik wilde een beetje een bruggetje maken naar het nummer wat je hebt uitgebracht onlangs. En dus ook de EP die binnenkort uitkomt, want dat sluit qua stijl goed aan op wat Anna net deed. Maar ook gewoon het gitaarwerk eigenlijk. Ja, hè? klopt. We gaan nu New Year draaien. Ja. Wil je dat misschien nog ietsjes verder uit toelichten, die EP die eraan komt? Ja, die EP die eraan komt, dat is echt een soort concept waar de Rembrandt staat eigenlijk ook een beetje uit is ontstaan. Het is echt bedoeld voor de luisteraar. Het is niet bedoeld voor hitlijsten of whatever. Het is echt bedoeld voor de luisteraar. Dus gewoon mij en mijn gitaar. En gewoon zo persoonlijk mogelijk. En persoonlijke verhalen. En dat is eigenlijk waar de EP From Me To You over gaat. En wat het concept daarvan eigenlijk is. New Year is er dus al uitgekomen. Ja, gaat over dingen die je dus voorneemt of niet voorneemt. Wat voor verhalen staan er nog meer op? Wat er aan gaat komen? Wat voor andere nummers? Eigenlijk ook wat een beetje in mijn album terugkomt. Over mijn liefdesleven en zo. Gaat nooit zo heel soepel. En dan het laatste nummer van de EP. Die gaat over best wel een interessant iets. Want mijn broer gaat aan het einde van het jaar naar Australië voorgoed. En we eten altijd aan de avond. Bij het avondeten eten we altijd samen. En dat doen we al heel mijn leven. En het laatste nummer van de EP heet The Last Family Dinner of zo. En dat gaat daar eigenlijk over hoe ik denk dat het allerlaatste keer gaat. En hoe dat afscheid zou gaan. En dat eigenlijk. Oké. Ook wel een heel persoonlijk verhaal wat dat betreft. Ja, zeker. Net zoals New Year van Mitch Menzo. Daar gaan we nu naar luisteren hier in de Lucas en Air. Happy New Year, how did I get here? Hope a new year with love, 'cause I'm my love. Hope I don't ruin friendships or lives, or maybe our times. Hope you'll see me laugh. Hope you won't see me crash, 'cause I wanna be happy. I wanna be with friends. I don't wanna cry in the corner and dad asks how it
this year. Wanna get drunk enough to forget your name. Hope this year won't be the same. Hope this year won't be the same. New Year dus van Mitch Menzo. En ja, na dit soort nummers gaan er dus nog meer aankomen op de EP. Ja. Is dit dan een van de rustige nummers of sluit het allemaal qua stijl aan? Het is allemaal hele rustige, persoonlijke nummers eigenlijk. Dus ja, dat is eigenlijk hartstikke leuk. Ja, zeker. We gaan kijken naar uit wanneer die EP natuurlijk er verder bij uitkomt. Wat ik me nog afvraag, Mitch, is je bent natuurlijk nog heel vroeg in je muzikale carrière. Zeker. Ja, werkt er natuurlijk heel erg graag aan. Kijkende terug op het album wat je hebt uitgebracht, alle nummers die je tot nu toe hebt uitgebracht, de EP. Ja. Wat zijn dingen waar jij graag nog aan wil werken, waar je denkt van, nou, daar werk ik aan richting een volgend album bijvoorbeeld? Ja, ik weet niet. Ik begin steeds beter in mijn sound te worden. En ik denk dat ik dat gewoon automatisch ook wel doe. Dat ik steeds beter word in produceren vooral en in het mixen. Dat merk ik ook wel als ik terugluister naar oude muziek en dan naar nieuwe muziek. En ik denk dat ik dat gewoon lekker blijf doen. En gewoon vooral lekker bij mezelf blijven. En niet me aan allemaal hokjes of regeltjes houden. Ja. Om aan bepaalde dingen te voldoen om in hitlijsten te komen of zo. Gewoon echt lekker mezelf blijven. Ja, want daar heb jij geen moeite mee om dat hokje uit te stappen, zeg je net, Anna. Nee, helemaal niet. Nee. Dus dat is misschien iets wat je mee kan geven aan Mitch wat dat betreft? Ja, ik merk inderdaad, vanaf het moment dat ik eigen nummers ben gaan schrijven, dat daar echt wel wat verschil in zit. Zeker in de eerdere nummers. En weet je, en tot mensen ook vragen van, ja, waar hoor je dan in thuis? Maar dat ik echt zeg van, in de muziek. Ja, weet je? Helemaal mee eens. Ja. En het hoeft geen hokje te hebben. En ik hoef niet per se een bepaalde stijl te hebben. Ik wil gewoon muziek maken vanuit mijn hart vooral. Daar gaat het om. Ja. En ik zie het voor mij is muziek ook eigenlijk een heel creatief proces. Want zodra ik het nummer heb geschreven, komt ook al meteen de cover in mijn hoofd. Die maak ik ook allemaal zelf. En de videoclip maak ik zelf. Dus het hele proces daaromheen is voor mij gewoon één uiting van creativiteit. Ja. En dat ziet er iedere keer anders uit. Het vind ik wel grappig dat je dat zegt, Anna, dat die cover daar dan zo makkelijk bij komt eigenlijk. Want dat was wel nog een vraag die ik had. Hoe kom je daarbij? Hoe maak je die? Ja, maar dat ontstaat dus al tijdens dat je schrijft al. Ja, vaak of daarna, weet je wel. Maar ik heb er wel altijd een beeld bij. En ik vind het ook heel leuk om dat helemaal zelf te maken. Dus iedere cover is of van een foto die ik zelf heb genomen ergens. En die heb ik dan weer bewerkt. Of dat vind ik gewoon ook echt heel leuk. Oké. Nou, en dat is dus, zo beschrijf je ook eigenlijk wel wat je zegt. Inderdaad, het creatieve proces van de muziek is meer dan alleen de muziek zelf wat dat betreft. Ja. Helder. We gaan er nog naar wat nummers van jullie luisteren zometeen. Eerst nog 4 Times You van Lainey Wilson in Lucas on Air. I'm the kind to take the keys. Don't sit in a shotgun seat unless I want to. And you make me want to. Hypnotized by the white lines, your hands 10 and 2 on this heart of mine. Makes me feel at home. Yeah, boy, I'm right at home. In a 4x4 by you. Parked out in the driveway, backed up to a fire on the tailgate, feet on the dashboard. Oh, nothing I love more. Not eating nothing, but we in slow motion. Up in the mountains or down by the ocean. It's all the same to me. Ain't nowhere I'd rather be than in a 4x4 by you.
4x4 by you, babe. From the bayou to Kentucky, city to the country, from here to Timbuktu. Boy, after a long day, you know there ain't no wrong way to drive my crazy, crazy in a 4x4 by you. And boy, after a long day, you know there ain't no wrong way to drive my crazy, crazy in a 4x4 by you. Lenny Wilson en 4x4 You in Lucas on Air op RTV Maastricht. Nog een klein kwartiertje, dan is het weekend. Dan hebben jullie hopelijk weer wat leuke weekendplannen. Hebben jullie iets van de weekendplannen die eraan komen? Nee, ik moet morgen gewoon werken, maar ik ga gezellig met vrienden afspreken dit weekend. Kijk. Dus dat komt wel goed. Nog muzikaal bezig gaan zijn dit weekend, Anna? Ja, ik moet nog een schilderij afmaken. Dus, Ook creatief? Ja, dat is ook creatief. En ik ben wel nog bezig met wat liedjes. Dus ja, ik krijg mijn tijd wel om. Ook tijd voor het muzikale proces Ja. dit weekend. Helemaal goed. We gaan natuurlijk nog wat muziek draaien. Muziek van Mitch, muziek van Anna. Anchor of Love van Mitch heb ik nu klaarstaan in elk geval. Maar voordat we die kant op gaan, Mitch, ik vraag me wel af. Je hebt misschien wel de ambities. Je geeft net aan van ik wil niet per se in hokjes passen. Maar is dit wel iets wat je misschien echt ook beroepsmatig wil doen later? Ja, dat is wel echt de droom. Ik weet niet of dat dan echt uiteindelijk gaat lukken. Maar ja, dat is wel echt de droom dat ik hiermee mijn geld kan verdienen. En dat ik gewoon met mijn verhaal mensen blij kan maken. En mensen kan raken. Mm-hmm. Ja. En dus dat zou je graag willen uitwerken. Heb je enig idee hoe je dat gaat aanpakken? Ben je er al mee bezig of nog niet? Nou ja, misschien een opleiding hierna gaan doen in de muziek. Maar in ieder geval gewoon lekker bezig blijven met muziek schrijven. En gewoon lekker doorgaan met waar ik al mee bezig ben. Ja, zeker. Ik denk dat dat het allerbeste is wat je kan doen. Wat zou jij ervoor meegeven aan Mitch, Anna? Wat zou jij zeggen wat hem daarmee zou helpen misschien? Ja, ik zit nu een dik 1,5 uur met hem te praten. En wat ik vooral hoor is dat je graag bij jezelf wil blijven. En ik denk dat je dat vooral ook moet blijven doen. Weet je, dat je gewoon je eigen pad blijft volgen. Ja. Kijk, en ook als je wel les gaat krijgen op scholen en muziek. Niet naar de leraar luisteren. Ja, precies. dat je eruit haalt wat voor jou belangrijk is om beter te worden. Maar dat je niet laat vormen. Nee, precies. Perfect. Ja. Dat je dus eigenlijk gewoon bij jezelf blijft. Ja. Maar ik denk dat je dat ook wel doet. Ik heb het idee dat je... wel goed, denk ik. Heb je daar al een idee bij? In de zin van hoe je dat muziek of schooltechnisch wil gaan doen, Mitch? Opleiding? Ja, misschien conservatorium in Haarlem. Dat lijkt me heel erg leuk. Dat is wat meer als je echt producer en een beetje wat ik nu ook al ben aan het doen. Of de Rock Academie in Tilburg lijkt me ook heel vet. Maar ik moet nog allemaal opleidingen gaan bekijken. Dus daar ben ik nu druk mee bezig. Genoeg opties wat dat betreft natuurlijk. Ja, dat komt helemaal goed. Ja, zeker. We gaan nog naar een nummer van je luisteren natuurlijk. Anchor of Love heb ik nu klaarstaan. Ja. Nou ja, het zijn natuurlijk zoete herinneringen. Het zijn minder leuke herinneringen. Waar gaat dit over? Ja, dit gaat echt over de liefde. Ja, het zegt het ook wel een beetje. Ik heb niet zo heel veel liefdesliedjes, maar dit is er wel eentje. Die gaat eigenlijk ook gewoon echt over het houden van iemand. En dat is het eigenlijk, ja. Oké. Hoe gaat het dan over het algemeen als je een nummer aan het schrijven bent? Komt dan de eerste melodie? Komt dan eerst de tekst? Hoe was dat in dit nummer eigenlijk specifiek? Altijd wel eerst de tekst. Bij al mijn liedjes wel, maar ook bij dit nummer. Dan, ik weet niet of ik heb na een lange avond chatten met iemand of zo. Of ik ben ergens geweest of whatever. Dan komt het ineens binnenvallen en dan schrijf ik het op. En dan later dan ga ik daar een melodie bij maken. En Dan is er onder andere dus Anchor of Love uitgekomen. Je mag hem weer zelf aankondigen wat mij betreft. Dit is Anchor of Love. Hier bij Lucas Neer op RTV Maastricht. Van Mitch Menzo. One summer ago I was writing a song. When we still got along, sand in my shoes, nothing to lose. Draw a heart in the sand, into your ocean. I still understand. I'm just seasick.
like the moon. I watch the moon intrude. Too late for a walk. We started to talk. I watch you sail past a board with wheels. The moon starts to talk. The door gets unlocked. My heart goes out to LA. Birthday back in May. Back in May. No, I don't want any changes. No getting out. Dream far away, and I want you to stay. Maybe I'm just seasick, or maybe I'm in love. Stay. I should act quick as the moon shines from above. Maybe I'm just seasick, or maybe, well, I'm in love. I should act quick as the moon shines from above. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Just when I thought I got him to fall in love with Tennessee, I should have known better than to take him back to Abilene. I put him right back into her arms. I wasn't a match for that kind of spark. She's from Texas, I can tell by the way he's two-stepping round the room. And judging by the smile that's written on his face, there's nothing I can do. It doesn't take a crystal ball to see. A cowboy always finds a way to leave. Drinking Jack all by myself. He's choosing Texas, I can tell. Well, I guess he forgot about the Smoky Mountain rain. The old hang tunes, the Memphis blues we used to sing. He always loved Amarillo by morning. I should have taken that as a warning. She's from Texas, I can tell by the way he's two-stepping round the room. And judging by the smile that's written on his face, there's nothing I can do. It doesn't take a crystal ball to see. A cowboy always finds a way to leave. Drinking Jack all by myself. He's choosing Texas, I can tell. When I'm eastbound and down and I can't help but cry, 'cause I-40 gets lonelier with every mile. I'll know that his mind wasn't never gonna change, 'cause his heart still belongs to the Lone Star State. She's from Texas, I can tell by the way he's two-stepping round the room. And judging by the smile that's written on his face, there's nothing I can do. No, yeah, it doesn't take a crystal ball to see. A cowboy always finds a way
Texas, I can tell. Come on, baby. Meest bekende countryplaat van dit moment in Amerika, denk ik wel. Ella Langley en Choosing Texas sluit deze uitzending van Lucas Nair alweer af. Hartelijk dank voor jullie komst, Mitch en Anna. Hopelijk vonden jullie het leuk. Ja, bedankt dat we hier mochten zijn. Ja. Ik heb het idee van wel. Hè? Sorry? Tot het leuk was. Ja, het was heel leuk. Ja, het was heel gezellig. Ja, ik vond het heel gezellig. Ja, klopt. Ja. En voor herhaling vatbaar, Mitch, wanneer het nieuwe album eraan komt? Ja, dat lijkt me heel erg leuk. Oké. Ja. Heb je al een idee hoe dat album er overigens nog uit gaat zien, als we dat toch nog even over hebben? Nee, het zit echt nog in een hele early stage. Dus nee, daar kan ik nog niet zo heel veel over zeggen. Maar dat komt vast helemaal goed. Qua stijl, in de zin van... vind ik ook nog heel spannend. Ik denk dat het weer van allerlei dingen door elkaar gaan zijn. Poprock, electro, indie, van alles komt erop terug, denk ik. Oké. Ik denk dat dat helemaal goed komt. Voor iedereen wat wils. Ook weer een beetje zo'n golfbeweging wat we in dit album hebben gezien. Ja, heel erg leuk om te doen. Ja. Is er al een nummer misschien waarvan je dan zegt van dat gaat er dan uitkomen, een goed onderwerp waarvan je aan het schrijven bent, dan denk je van dat kan ik wel al kwijtgeven? Ja, ik zou het heel graag willen, maar ik kan nog niet zoveel zeggen, nee. Nee? Nee, dus dan moeten jullie toch in de gaten houden. Zeker. Ja, kan ik niks anders voor maken. Dat kan absoluut natuurlijk. Mitch Menzo op Spotify, op Instagram, op Facebook, maar dat komt er dan allemaal nog langs natuurlijk. Wanneer wij ook de highlights van de afgelopen show delen. Wat me overigens ook opvalt in jouw Spotify-pagina, Anna, is je beschreef net van, ik heb die mooie covers, maar het wordt ook best wel goed beluisterd, je nummers. Hè? Dat van Mitch zijn muziek wordt ook goed beluisterd, maar dat van jou wordt ook goed beluisterd. Ja. Hoe doe je dat? Geen idee. Gooi het gewoon op en het wordt goed beluisterd. Ja. En ik heb het hier wel echt over, toch ruim meer dan 10.000 streams per nummer. Ja, in totaal zit ik over de 100.000 streams. Van vorig jaar had ik 130.000. Maar het wordt ook veel in Amerika geluisterd. Want dat kun je dan zien, hè. Heb je, dus daar, in verschillende steden in Amerika wordt geluisterd. Ja, bijzonder, ja. Maar je hebt geen idee waar het verder vandaan komt? Nee, ik weet het niet. Ik weet ook niet hoe het daar terecht komt. Nee, ik heb geen idee. Ja. Nou ja, goed. Aan de andere kant, als het goede muziek is en je gooit het gewoon op, dan wordt het vanzelf wel gevonden, dus wat dat betreft. Ja, blijkbaar. Heb jij nog specifieke releases die er echt nog aan gaan komen? Dus zeg maar data of zo die je mee wil geven tot slot? Nou, ik heb nog geen echte data. Ik denk dat mijn volgende nummer ik gok een beetje maart en de andere in mei. Want die 2 nummers liggen klaar. En ik heb er nieuwe nummers geschreven. En die moeten nog helemaal opgenomen worden. En uitgewerkt worden. En uitgewerkt worden, ja. Maar goed, er wordt dus altijd wel genoeg muziek om aan te werken. Genoeg dingen om mee bezig te zijn. Ja. Helder in elk geval. Dank voor jullie komst naar de studio. Ja. Voor herhaling van nogmaals, hou me gewoon op de hoogte als er nieuwe dingen zijn of zo. Ja. Elke vrijdagavond hier tussen 7 en 9 op RTV Maastricht. Lucas On Air. Iedereen ook thuis hartelijk dank voor het kijken en luisteren naar deze uitzending van Lucas On Air. En volgende week vrijdag zijn we natuurlijk weer. Dus voor nu een heel fijn weekend en tot dan. Vanuit de hoofdstad